Tandheelkundige behandeling voor kinderen is ons vak. Dat is wat we leuk vinden en dat is waar we goed in zijn. Hey Knappert, ga je mee? Tandheelkundig gezien is het eenvoudig werk. Het probleem zit hem in de communicatie met het kind. Dat is de sleutel van de behandeling bij de kindertandarts. Hey, maak hem even een bed van je stoel. Ja? Kinderen hebben zo verschrikkelijk veel behoefte aan duidelijkheid en informatie die ze kunnen behappen. Dus we vertellen wat we gaan doen en daar houden we ons aan. Ze gaan de kies laten slapen bij Martijn. En dan krijgt hij een regenjas en dan gaan we hem schoonpoetsen en weer opvullen met klei. Je geeft daardoor duidelijkheid en dus ook veiligheid. Als mensen gespannen zijn, dan doet een behandeling meer pijn. Dus je moet ook zorgen dat kinderen ontspannen zijn. Ontspannen bij de tandarts, dat doet de tandarts. De manier waarop je praat en de manier waarop je communiceert, dat is de beste manier om te zorgen dat een kind zich ontspant. Als je medicamenteuze ondersteuning nodig hebt, dan moet je die geven. Nou, dan gaan we even wat toverdruppels bij de kies laten vallen, hè? Kinderen moeten zich veilig voelen en dat betekent dat je, als je moet behandelen, dat je pijnloos moet behandelen. Kinderen behandelen betekent ook dat je goed contact met de ouders moet hebben. Het is onze professionele plicht, denk ik, om ouders op een goede manier uit te kunnen leggen waarom we iets doen en wat we graag willen doen. We hebben hele goede afspraken met de zorgverzekeraars. De behandeling is voor de volle 100% declarabel bij de verzekering. Zorgverzekeraars willen ook heel graag dat die specifieke doelgroep behandeld wordt. En daar zijn wij voor. En wat moeten we als laatste dan doen? Als kinderen goed hun best doen, en kinderen doen natuurlijk altijd goed hun best, dan is het ook leuk om dat gedrag te bevestigen achteraf door een cadeautje te geven. Gewoon om de relatie te versterken voor de volgende keer. Kinderen moeten blij weggaan, want als ze blij weggaan, vergroot je de kans dat ze blij terugkomen.